Het gigantische project is het idee van kunstenaar Dirk Hakse, die het zelfs 99 van de schilderijen meisjes zal. Het is het derde project wat onder de titel de Colorfield Performance gaat. In het verleden deed ik dat met andere kunstenaars, maar nooit zoveel. Iedere dag komen er 6 tot 4 kunstenaars en die gaan naar volstrekt eigen inzicht een schilderij maken. De enige restrictie is dat ze niet met zwart mogen werken. En dat zorgt voor een kleurrijk stuk land. Als je op de heuvel bij Sleert stenen, heb je een perfect uitzicht op het hele kunstwerk. De 400 schilders komen uit 13 verschillende Europese landen. Wat toch het echt een heel divers project is. Er zitten een hele hoop kunstenaars hier die nooit uitgenodigd worden voor een groter project mee te doen, want het zijn altijd dezelfde. Nu is het een grote groep en dan kunnen we met z'n allen laten zien dat we iets heel bijzonders en heel groots kunnen maken. De verve is wettervast, dus het maakt het voor de schilderijen niet uit dat ze boeten steen blijven. Alle dagen binnen er meer schilderijen te zien. In september moeten ze alle keer afwijzen. Als je half september terugkomt, zit het allemaal hartstikke mooi vol. En je kunt iedere dag hier tussen de schilderijen doordwalen en genieten van het werk en vooral ook terugkomen. Ik zeg tegen iedereen die komt, neem de buren mee, want zo kom je ook aan een hoop bezoekers.